Hier voor de momentjes toch elke week weer een beetje naar Utrecht. Dat is dat prachtige mooie blomke. En aan de telefoon hebben wij Betty Visser. Dag Betty. Goeiedag. Hoi, hoe is het? Enthousiast, leuk. Hoe is het? Goed? Ja, prima. Prachtig Sintje erbij, lekker in de tuin zitten of doe je wat Nou, andere ik dingen? zit nog in een huis. Oh ja, het is een tussennoemer. Maar het is al je beste beetje spannend, Jerry Krek. Ja, toch wel. Hoe de dochter reageren zelf. Ja, hoe de dochter reageren zelf. Want daar gaat het om, hè? Het gaat om die dochter, hè? Ja, klopt. Ja. Want vertel u eens even, waarom vindt nou die dochter dat ene prachtige mooie blomke van Simmerradio? Nou, ze zit altijd voor uw kleer. Bij dag en omtijd. Dus we hoeven maar te bellen en zijn dochter. Ik haar man en de band eventueel altijd net oors kennen. Maar ze zit gewoon altijd voor uw kleer. En wat doen ze dan? Nemen ze een paar voorbeelden? Ja, naar de bradskippen helden. Oh, belangrijk. Muis de dokter. Het ziekenhuisbezoek. Nou, van de week bracht ze de bradskippen. Had ze het niet rappeld in de skielt. Nou, het ben al je van die lietse dingetjes. Maar het neemt wel een prot werk van mij bij. En dat vind ik dat mooi. Daarom waardeer ik dat ik zou. En ik vind dat ze wel eens in het zonnetje zetten voor mij. Nou, dan heegt hier dat wij dan heel snel oerschakelen naar Sibrechta. Sibrechta, hi. Ja, hallo Hans Hi. en Bouke. Hallo. Hi. We lopen hier in een zonovergoten Dokkum. Ah, lekker. Ja, want neem eens even mee. Doe best in Dokkum. Ja. Kerst dus ik vertellen, was het ongeveer juist? Nou, we zijn in de straat waar de bloemen worden bezorgd. En het is hier wel heel stil. Er is maar één meneer in de tuin bezig. Dus we lopen nu naar het huis toe. Dat ziet er ook heel verlaten uit. Oh. En er komen nu inmiddels allemaal bijen op me af vanwege die heerlijk ruikende bosbloemen. Oh, lekker. Dus ik hoop niet dat ik in het wild hoef rond te slaan. Want dan vliegen de bloemen ook rond. Ja, en een of andere haag. Dat hoeven we niet hebben. Dus ik spoed me naar het huis. Ja. Ik ga gewoon even niet over het pad, maar over het grind. Want dat snijdt af. Oh, dat kunnen we ook horen En dan, dan hè? hoop ik de bijen achter me te laten. Horen jullie het? Ja, dit doet meteen wat hoorspel Nou, we van de zijn nu bij de Pereling. voordeur. Oh, wacht, daar zie ik iets bewegen achter de lamellen. Oh. Even de bel zoeken. Ja, die willen we Wacht horen. even, ik zie geen bel. Ja, Het is een wacht bel, even, hier. Daar zit de bel bij die. Oh. Ik was nog aan het bellen en toen ging de deur wel open. Kijk. Janneke. En een hele lieve hond zie je komen. Oh dan. Goedemiddag. Wij zijn van RTV Noordoost-Friesland. Van de Zomerradio. Komt u een stukje naar buiten? Ik heb hem hier in de disco. Want we hebben natuurlijk ook camera bij ons. Ja, dat zie ik. Live op dit. Nee hoor. En er is iemand die het helemaal geweldig vindt en heel veel van u houdt wat u allemaal doet. En ik hoorde net, niet alleen de boodschappen waren gedaan, maar ook de aardappels waren geschild. Ja, dat klopt. En dat u altijd dag en nacht voor ze klaar staat. Wat er ook is, ziekenhuis, boodschappen. En u bent er gewoon. En nou, diegene, het wordt natuurlijk wel steeds makkelijker om te raden. Mijn ouders. Ja. Maar die willen dan op deze manier even laten merken hoeveel ze van u houden. Oké. Alsjeblieft. Heeft ze een idee Wilt u van wie iets het tegen is? ze zeggen? Bedankt. Ja, sorry Hans. Ja. Ik zeg dat even. Wilt u nog even zeggen van wie u denkt dat ze komen, de bloemen? Van mijn ouders. Weet ik zeker. Waarom weet ze dat zo zeker? Ik wou zeggen, waarom weet u dat zo zeker? Nou ja, omdat ik voor hun altijd de boodschappen en alles doe. Dus het kan niet anders. Ze is er echt stil Ja. van, hoor. Betty, Ja. Ja? vies net dat het zo mooi oplost is met dat prachtige blomke. Ja, ik vind het prachtig. En jij wordt dus helemaal beduust. Je weet net wat ze Ja. zeggen, maar. Ja, Nee, dus- dat zien wij al trouw. Hier hebben we het meer voor. RTV NOF Zomerradio. Zomerradio.